En de jury in ring 1, bestaande uit Annemiek Elzinga, Esther Reen en Frans Smits, beoordelen dus op dit moment de jonge Martsen uit de Lucas, moeder van de familie Okkema. En in baan 2 staan Jolanda Slootjes, Johan van der Velde en Wil Thijssen als juryleden opgesteld. Nummer 35, Ila van der Vij. De vader van dit merrieveulen is Faust in baan 2. Moeders vader is Epke. En de fokker-eigenaar is Ilona Bruinsma uit Warnsveld. Nummer 35 staat opgesteld in baan 2, rubriek merrieveulens.
Nummer 33 staat opgesteld in baan 2. Yveske. De vader van Yveske is Jurre. Moedersvader is Reinder. En de fokker-eigenaar is R. Breuren uit Zwanenburg. Nummer 33 staat opgesteld in baan 2. Jurre keer Reinder. Nummer 34 in baan 2. Xanne Flantje P. De vader van dit merrieveulen is Marcus. Moedersvader is Hessel. Fokker-eigenaar J. Peters uit Hogeloon. Nummer 34 staat opgesteld bij de merrieveulens in baan 2. Marcus keer Hessel.
Nogmaals een verzoek en eigenlijk wel een dringend verzoek. Eigenaren Mary Veulens, kom naar de baan. Eigenaren Mary Veulens, graag naar de baan. Een dringend verzoek van de ringmeester in baan 2, 30 en 32, graag naar baan 2. We staan op u te wachten. 30 en 32, graag naar baan 2. En dan hebben we in de ring 1 laatst te beoordelen Veulen van de eerste groep. En gaan we daarna dus kijken hoe de volgorde van de jury eruit gaat zien. En welke Veulens of eventueel wordt uitgenodigd voor de kampioenskeuring later vandaag. En in baan 1 heeft bijna Henk zijn kringetje alweer rond en klaar. En gaan we natuurlijk niet alleen van de Veulens genieten, maar ook van de dames in de prachtige Friese kledij, klederdracht, die de lintjes zullen gaan ophangen. Goed, dan gaan we beginnen met het bespreken, want de volgorde die blijft zoals die nu is.
En dan mag ik 2 alvast uitnodigen om hier op te stellen. 2 mag naar binnen komen om hier voor de jury even op te stellen. En dan geef ik het woord vervolgens aan mevrouw Annemiek Elzinga voor de toelichting. En zo gaan we de hele rij compleet eventjes langs tot en met nummer 1. Annemiek Elzinga, aan jou het woord. Goedemorgen. Welkom op dit prachtige paardenevenement, de Centrale Keuring in Harig. Vanochtend zijn wij, Esther Reen en Frans Smits en ik gestart met een kwaliteitsvolle rubriek hengstveulens. Nummer 2 is een rastypisch veulen met een schuinschouder, positieve kruisligging, een vlotte stap en een ruime gedragen draf. Mag opstellen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 3. Ze mogen wat sneller komen of niet? Nummer 3 is een rastypisch veulen met een sprekend oog, evenredig gebouwd, goed ontwikkeld, positieve kruisligging en correct beenwerk. Het veulen heeft een vlotte stap en een correcte draf. Bedankt voor de presentatie. Nummer 4 is een evenredig gebouwd veulen met een verticale hals, een schuin schouder, hoogbenig. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 6 is een lang gelijnd hoogbenig veulen. Heeft lange koten, de stap heeft voldoende tact, de draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens zijn op catalog volgorde geplaatst. Nummer 7 is een veulen met een sprekend hoofd, met een goede romprichting, een sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is actief, de draf heeft veel souplesse en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 5 is een goed ontwikkeld veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd en een correcte bovenlijn. De stap heeft een goede tact en ruimte, de draf veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 5 en 7 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga. Namens de jury het woordvoerend voor deze eerste groep. Met een mooie duidelijke uiteenzetting en uiteindelijk een uiteindelijke uitnodiging aan de 2 hoogst geplaatste veulens. In dit geval Wietse van Viltzicht, de Herre maal Harmen van de combinatie van Dijkhuizen en Griffioen uit Vollega. En vervolgens Wieberen van de Ridderdijk. Bartele maal Andries van mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En uiteraard ook complimenten aan de overige inzenders van deze groep. Kwaliteitsvolle veulens in het afgelopen keuringsseizoen. Alle voorzien van een eerste premie. Maar uiteindelijk zullen we vanmiddag kijken wie eventueel het kampioenschap bij die hengstveulens in de wacht gaat slepen. 2 kandidaten alvast geselecteerd.
Een jonge Nane 492, geboren op 20 april. De moeder is Frauke, een Velle 422 dochter. Fokker, eigenaar Esther van der Veen in Oudeborn. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En wat een luxe is het om hier te mogen keuren onder deze omstandigheden. En zo'n mooi koppel eerste premie Merrieveulens voorgeschoteld te krijgen. En dan zet ze maar eens op tal, waarbij alles weer mee gaat tellen. Maar we zijn eruit. We gaan als eerste bespreken veulen nummer 33. Een degelijk gebouwd veulen, sterk, een goede bovenlijn, beenwerk voldoende, een vlotte stap en een draf met veel houding en afdruk. Dankjewel voor deze presentatie. Dan hebben we veulen nummer 31. Een veulen met een mooi sprekend hoofd, een goede kruisligging, hoogbenig, een mooie actieve stap en een draf waarin we veel lossigheid en ruimte zagen. Dankjewel, veulen nummer 31. Dan hebben we met veulen nummer 32 een langgelijnd hoogbenig veulen met een lange verticale hals. Beenwerk goed van kwaliteit, lang gekoot, een actieve stap en een draf waarbij we veel buigingen in het achterbeen zagen. Dankjewel, veulen nummer 32. En met veulen nummer 36, veulen met de meeste rasuitstraling binnen deze groep. Onder andere door het sprekende hoofd en een goed gevormde hals. Voldoende van bouw, fijn beenwerk, een vlotte stap en een makkelijke draf met veel ruimte. Dankjewel voor deze presentatie, veulen nummer 36.
Graag Merrie Vullens naar baan 2. Graag Merrie Vullens naar baan 2. Wijkje van de Sliert. Staat opgesteld, nummer 40 in baan 2. Tiemen keer Norbert. Fokkereigenaar Vetsus Goranus uit Sloten. Nummer 40, Tiemen keer Norbert in baan 2. Ingrid, leef je nog?
Nummer 41, inmiddels in baan 2. Rubriek 2b, Merrievullens, de tweede rubriek Merrievullens die gekeurd worden. Warber van de Klaprooske. Vader Gosse, de moeders vader is Stendert. Fokker-eigenaar J. Bosma Dijkstra uit de Makkum. En ondertussen zijn de dames Elzinga en Reen en de heer Smits nog druk aan het overleggen met betrekking tot de definitieve plaatsing in deze groep. Nummer 42 staat opgesteld bij de Merrievullens, Jara LW. De vader van de Merrievuller is Faust. De moeder is Hester LW. Een steppreferent die Merrie uit Jisse. En de fokker-eigenaar is Ludema uit Wistbarsum. Nummer 42 in baan 2, Faust keer Jisse. Nummer 10 gaat naar de koppositie. En 14 gaat nog voor 11. Dus we krijgen de kopgroep 10, 14 en dan 11. Als ik de jury juist vertaal. En zo zie je dat zo'n voorlopig klassement dan toch nog wordt aangepast en dat je eigenlijk 2 nieuwe kopveulens te zien krijgt. We geven het woord voor de toelichting aan mevrouw Annemiek Elzinga. En zij begint uiteraard met catalogus nummer 8. Annemiek, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Wederom een kwaliteitsvolle groep hengstveulens. Nummer 8 is een royaal ontwikkeld veulen, lang gelijnd, hoogbenig, schuin schouder en heeft fijn droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft het veulen een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie.
Nummer 9 is een veulen met veel front, goed ontwikkeld, droog beenwerk, een actieve stap met voldoende ruimte. De draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 12 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, lang gelijnd, schuin schouder. Het veulen heeft een vlotte stap en in de draf veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 13 is een rastypisch veulen met een sprekend hoofd, een goede voorhand, positieve kruisligging. De stap is actief. De draf is een gedragen draf met veel ruimte en houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 11 is een rassig veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd. De stap heeft voldoende ruimte en tact. In de draf heeft het veulen veel houding en lichaamsgebruik en een schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 14 is een royaal ontwikkeld, hoogbenig veulen, lang gelijnd, goede romprichting, een ruime, actieve stap. In de draf veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 10 is een veulen met een aansprekend front, evenredig gebouwd, positieve kruisligging, fijn beenwerk en royale hoeven. De stap is ruim en heeft een goede tact. De draf heeft veel houding en balans en veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. De 2 kopnummers, nummer 10 en 14, mogen terugkomen voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Mooie, duidelijke uiteenzetting van mevrouw Annemiek Elzinga bij deze tweede groep. En zoals ze zei, nummer 10 en nummer 14 verwachten we terug voor het kampioenschap. 10 Jesper R.S. van Toppen Terwijl. De Alwin Keer Brandes van de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. En vervolgens 14 Jip van Dulve de Ulbron maal Tjalke van WPH van Tilburg in Wijk en Aalburg. En u ziet sommigen al rondlopen met die fraaie nieuwe kalender. In het kader van de Frisian Horse kalender krijgen alle koppaarden deze dagen een exemplaar beschikbaar gesteld door de organisatie die verantwoordelijk is voor de uitgave van die kalender. Hij is uiteraard ook te koop straks in de stand en natuurlijk van harte aanbevolen met dat hele belangrijke en zo goede doel, de KWF, de kankerbestrijding, een initiatief van Sabine Zwaga, haar zus en Laurens Mellema.
Nummer 39, Wende van de Wendehoeve, staat opgesteld in baan 2. En Waander keer Maiko. Fokker-eigenaar Hakkenberg uit Kiel-Windeweer. Nummer 39 in baan 2 bij de Merrieveulens, rubriek 2b, Waander keer Maiko. Nummer 15 is een veulen met een sprekend hoofd, evenredig gebouwd, fijn beenwerk, een vlotte stap. De draf heeft veel souplesse, houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Dan bespreek ik even veulen nummer 17. En 17 is een rassig veulen, wat goed ontwikkeld is met een goede romperichting. Het veulen is evenredig gebouwd. Het veulen is ook hoogbenig, met hard en droog beenwerk. De draf was lichtvoetig, met voldoende souplesse. Bedankt voor de presentatie. Nummer 16 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, lang gelijnd. Kruis heeft veel lengte en een goede ligging. De stap is actief. De draf heeft het veulen veel houding en veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. Nummer 21 is een rastypisch veulen met een sprekend hoofd, evenredig gebouwd, goede schouderligging en lange koten. De stap is vlot, de draf heeft het veulen veel houding, goed schakelend vermogen en veel balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 19 is een veulen met veel front, goede halsvorm, sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is voldoende
Takmatig, de draf heeft het veulen een goed schakelend vermogen, veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 18 is een veulen met een sprekend hoofd, goede voorhand, evenredig gebouwd, correct beenwerk en royale hoeven. De stap is ruim en heeft veel lichaamsgebruik. De draf heeft het veulen een goede houding en veel ruimte. Bedankt voor de presentatie. Sena van Prijs staat opgesteld in nummer 49 in baan 2. Pierkeer. Nog niet helemaal klaar. De 2 op kop geplaatste veulens nummer 19 en 18 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Sorry Annemiek. Nummer 46 staat opgesteld in baan 2. Imre van Bloemhof. Een tiende uit een Johannes. De fokker is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de eigenaar is F. Bloemhof uit Bolsward. Nummer 46 in baan 2. Tiende keer Johannes. Een verzoek van de ringmeester baan 2, nummer 51, bent u aanwezig. Nummer 51, bent u aanwezig, we staan op u te wachten. En inmiddels staat nummer 50 opgesteld in baan 2. Rubriek 2C, Mary Vullens. Willemien is een jonge herre. Moeders vader is Alwin. Fokker-eigenaar W.E. van der Velde uit Koudem. Nummer 50, Willemien, herre keer Alwin. Staat opgesteld in baan 2 bij de Mary Vullens.
Nummer 52 in baan 2. Bij de Merrieveulens, Wimke van de Attersweg. Een jonge herre. Moedersvader is Epke. Fokker-eigenaar D.W. Plantinga uit Vrouwenparochie. Nummer 52 staat opgesteld voor de jury. Ik hoor net van de ringmeester, nummer 51 krijgt nog 2 minuten. Zo niet, dan gaan we deze rubriek 2C opstellen in baan 2. Rubriek 2C willen we in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 45, nummer 45 en dan nummer 47. En zoals we inmiddels weten, de eerste 2 gaan altijd op catalogus volgorde. Dan krijgen we nummer 49, 48, 46 en 50. Nummer 45, 47, 49, 48, 46 en 50. Dat is de volgorde op dit moment in baan 2, rubriek C, 2C, Merrieveulens. Ja, onze rubriek 2C, de Merrieveulens. Helaas nummer 52, een mooi type, had vandaag in draf niet haar dag, niet helemaal kant. Dus die hebben wij niet terug laten komen voor de plaatsing. Je mag me even vasthouden, ik weet niet of ik anders mee kan luisteren. De derde groep Merrieveulens stapt inmiddels rond. En dat houdt ook in dus de rubriek 2D Merrieveulens voor baan 2. U mag zich al gaan gereed maken. We lopen iets achter op het schema, we willen toch graag ons proberen aan het tijdschema te houden. Omdat we vanmiddag ook weer na de keuring een strak programma hebben wat betreft de dressuur. Met catalogus nummer 46 hebben we een goed ontwikkeld veulen voor ons staan met een sprekend hoofd en een mooie halsvorm. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap is taktmatig en actief. En een draf toonde veel front. Vandaar de plaatsing van veulen nummer 46. Dank u wel. Nummer 48, een veulen met een verticale hals, een goede bovenlijn en een mooie kruislengte.
Beenwerk is goed van kwaliteit. De stap is heel makkelijk en vlot en een draf met veel houding en afdruk. Dankjewel voor de presentatie. Veulen nummer 47 scoort heel goed in rastype, met name door het mooie front, de lange verticale hals en neklengte. Het is een hoogbenig veulen. Beenwerk is goed van kwaliteit, lang gekoot ook. De stap is actief en in de draf toonde het veulen veel front. Op catalogusvolgorde hebben we dan nummer 49. Die stapte net letterlijk nummer 47 even voorbij. Nummer 49 is een veulen met een sprekend hoofd, een goede halsvorm, voldoende in bovenlijn en een mooie kruisligging. Droog en correct beenwerk. De stap, zoals gezegd, werd beter hier in de groep. De draf toonde heel veel buiging en veel afdruk. We gaan dit veulen terugzien in de kampioenskeuring. En zoals gezegd op catalogusvolgorde nummer 45. Dus ook uitgenodigd voor de kampioensring. Een veulen met een lange hals, een sprekend hoofd, in totaliteit een sterk gebouwd veulen. Ook lang gekoot. De stap is actief, voldoende ruim en een ruime, taktmatige draf. Vandaar dat we ook dit veulen terug gaan zien in de kampioensring. Eigenaren proficiat. Stel ik nog snel 26 even aan u voor. Jente, een jonge Teun uit een Norbertmoeder van Anke Hakbord in 1. Houdt u deze dus gereed in de vooropstelling. Te vinden op pagina 73.
De jury is eruit. En dan gaan we beginnen met 25 en ik geef het woord met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Rubriek 1D, een uniforme groep. We beginnen met nummer 25, een rassig veulen met een sprekend hoofd, hoogbenig, fijn en hard beenwerk. De stap is takmatig, de draf is actief, voldoende tact en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 28 is een goed ontwikkeld veulen, evenredig gebouwd, goede schouderligging. De stap is voldoende ruim en takmatig. De draf heeft het veulen veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 24 is een royaal ontwikkeld veulen met een sprekend hoofd, lang gelijnd en hoogbenig. De stap is ruim. In de draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 22 is een veulen met een aansprekend front, positieve kruisligging, correct beenwerk, een actieve ruime stap. In de draf heeft het veulen veel houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 27 is een luxe veulen met een aansprekend front, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk. De stap is ruim en actief. Draf is voldoende ruim en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 26 is een aansprekend veulen met een sprekend hoofd, goede romprichting, correcte bovenlijn, een actieve ruime stap en een krachtige draf. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 26 en nummer 27 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga. De laatste groep dus, zoals gezegd. En de 6 en 27 zullen we dus vanmiddag terugzien. Jente 26, een jonge Teun uit de Norbertmoeder van Anke Hakbord uit 1. En 27, Bart van der Ridderdiek, de Alwin Maltjebbe van de familie Duiven in Hartwerd. En dan mogen de Twenters zo langzamerhand deze kant op komen. Twentermerien, komt u AUB naar de vooropstelling. En verzoek ik de overige deelnemers uit die eerste groep vriendelijk, nog dringend richting de vooropstelling te komen.
De wintermerries graag naar de vooropstelling. Rijn Hettinga wacht op u. En natuurlijk kunt u ook ondertussen wel eens even kijken bij onze standhouders. Die vindt u naast de VIP-loge. Vertrouwde gezichten die ieder op zich kleur geven aan deze centrale keuring. En natuurlijk ook het moment om alle adverteerders in ons programmaboek hartelijk dank te zeggen voor hun financiële ondersteuning. U vindt er tal van voorbeelden van in het fraai uitgevoerde catalogus. En het is elke keer wederom een verrassing om die jonge paarden, 2 jaar oud in dit geval, om die te zien. En om ze te voorspellen. De rubriek 2D Merrieveulens, de laatste rubriek Merrieveulens, willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 57 en nummer 59 op catalogusvolgorde. Dan nummer 55, nummer 54, 56, 58 en 53. Dus 57, 59 catalogusvolgorde, dan 55, 54, 56, 58 en 53. En dan hebben we de groep weer compleet. Volgens mij nummer 53 is ook binnen. Dan gaan we weer rustig rondstappen. De jury gaat ze nog een keer bekijken. Nummer 57, nummer 59.
Dan krijgen we nummer 55, nummer 54, nummer 56, nummer 58 en nummer 53. De stap is ruim met voldoende schoudervrijheid. En in de draf zagen we veel buigingen in het achterbeen. Dankjewel voor de presentatie van deze 53. Dan hebben we veulen nummer 58 voor ons staan. Een langgelijnd luxe veulen met een verticale hals. Fijn en droog beenwerk, ook lang gecoat. Een taktmatige stap en een draf waarin het veulen een mooi front toonde, maar zou erin nog wat krachtiger mogen worden. Dankjewel voor de presentatie. Dan hebben we met veulen nummer 56 een veulen met een mooi aansprekend hoofd voor ons staan. Voldoende in de bovenlijn, een hoogbenig veulen. Kruisligging en lengte zijn positief. Voldoende van kwaliteit wat beenwerk betreft. De stap is actief. En een draf met een mooi front, vandaar de plaatsing van dit nummer 56. Dankjewel. Een veulen met een voldoende rasuitstraling. Ook een hoogbenig veulen, sterk gebouwd met een goede bovenlijn. Voldoende van beenwerk. De stap hebben we nog even extra nagekeken, maar mag daarin echt wat meer ruimte tonen. In de draf toont het veulen wel ruimte en een mooie houding. En dat kan niet te veel worden, omdat we ook een middagprogramma met dressuur erachteraan hebben. Dus een verzoek om snel naar de baan te komen. Stel ik ondertussen Twenter catalogus nummer 76 even aan u voor. Sunny uit Nooit Gedacht. De vader is Ulbron 502. De moeder Berber uit Amen, een kroon dubbel A-merrie. Voorkrijgenaar Marge Emmens en mevrouw T. Berkepies in Nooit Gedacht. Dat wij haar ziek hebben gepraat. Die tweede groep. De Twenters vanaf 78 tot en met 84 kunnen deze kant opkomen. Even voor de eigenaren die een veulen uit een stamboekmerrie hebben. In beide ringen, zowel in ring A1 als in ring 2, hebben we bij het bestaande kampioenschap, dus bij de eerstgeplaatsten, hebben we een merrie met een stamboekmerrie met een veulen. Dus de anderen hoeven niet daar meer op te wachten. We hebben er 2 geselecteerd sowieso in het kampioenschap. Hengstveulens en merrieveulens. En die zullen straks ook gaan strijden om het kampioenschap beste veulen uit een stamboekmerrie.
graag de intermerries naar baan 2. Goed, de jury is eruit. Met alle genoegen geef ik het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Rubriek 4a, een goede groep Twenters. Nummer 72 is een jeugdig Twenter, lang gelijnd, sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim en heeft een actieve draf. Bedankt voor de presentatie. Nummer 71 is een lang gelijnd Twenter met een royaal schouder, een sterke bovenlijn, een actieve stap. De draf is voldoende ruim en heeft een goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 75 is een jeugdig Twenter met een sprekend oog, royaal schouder, evenredig gebouwd. De stap heeft voldoende lichaamsgebruik. De draf is actief. Bedankt voor de presentatie. Nummer 77 is een rastypisch Twenter met een sprekend hoofd, royaal schouder en royale hoeven. De stap is actief met veel lichaamsgebruik. De draf heeft een actief achterbeengebruik en voldoende oprichting. Bedankt voor de presentatie. Nummer 76 is een Twenter met voldoende ras, lichte hoofd-halsverbinding, lang gelijnd, goede schouderligging. De stap is actief en voldoende ruim. De draf heeft veel souplesse en een goed schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 74 is een Twenter met veel ras, edel hoofd en verticale hals. Correcte bovenlijn, droog beenwerk, een actieve ruime stap en in de draf een goed achterbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 73 is een modern, lang gelijnd Twenter met een positieve kruisligging. De stap is ruim met een goed lichaamsgebruik, een krachtige draf met een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie. We hadden in deze rubriek hele goede kopnummers. En dan is het voor de jury soms lastig kiezen wie er mee mogen naar het kampioenschap. En wij hebben gekozen voor nummer 73, 74 en nummer 76. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je keurige bespreking van deze eerste groep. Twenters, de toekomst van onze fokkerij, de toekomstige fokmerries. En zoals gezegd, door Annemiek ook, 3 paarden dus gerechtigd vanmiddag deel te nemen aan het kampioenschap. Gefeliciteerd. '73, de Arend maal Alwin van Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Bij de Twenters eerste paard uit de tweede groep, catalogus nummer 80, Pien van HMV. De vader is Auwert 514, Sport Triple A, uit de modelmerrie Wolkje van de Zonne. Fokkereigenaar Friesenstal van HMV te Alst.
Nummer 64 staat opgesteld bij de Entermerries. Vrouwke van Oosterijn. Wieboud maal Tjalle. Fokker-eigenaar T.J. Langhout Bos. Nummer 64 staat opgesteld bij de Entermerries in baan 2. ...60, 64, 61, 65 en 62. Dan hebben we de groep compleet. Jullie mogen halt houden en de volgorde blijft zo. En dan geef ik de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, van de merrieveulens naar de entermerries. Mooi erin gegroeid. We hebben voor ons staan catalogus nummer 62. Een enter wat goed scoort op rastype. Een sterke bovenlijn heeft. De standen van de benen zouden iets correcter mogen. De draf was lichtvoetig met mooi afdruk. Vandaag helaas te veel tactverlies in de stap, vandaar deze plaatsing. Maar dank u voor het presenteren. Dan hebben we catalogus nummer 65. Scoort goed op rastype. Het hoofd had misschien wat edeler gemogen, maar wordt gecompenseerd met een mooie lichte verticale hals. Een goede bovenlijn. Het beenwerk is droog. De stap is actief en voldoende ruim. Ook een ruime en soepele draf. Dank u voor het presenteren van catalogus nummer 65.
Catalogus nummer 83. We verwachten u zeer snel in de piste en anders loopt u het risico dat de ring gesloten wordt. Van de combinatie Van der Ark en Wiebinga in Oudwoude. De enters in rubriek 3b mogen naar de baan komen. De nummers 66 tot en met 70. 66 tot en met 70 graag naar baan 2. 83 blijft aanwezig, Rijn Hettinga. En dan komt de groep Twenters, de laatste groep, zo dadelijk terug voor het rondstappen. De Ruin mag naar baan 1. Fokmerries van de toekomst, naar wij allen hopen, als ze gezond blijven. En volgend jaar in beeld Nummer 9. dus stamboekopname. Nummer 69, Fenna van der Marren in baan 2. Het eerste enter in de rubriek 3b. Een Auwert Kermijnse. Gefokt bij K. Sipma in Aalsum. En in eigendom van Jevenaars Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 69 staat opgesteld in baan 2. Auwert Kermijnse. De jury is eruit. Ik geef met alle genoegen voor wat betreft deze Twenter merrie het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Rubriek 4b, een uniforme groep Twenters. Nummer 84 is een stoer Twenter met een goede halsvorm, een correcte bovenlijn. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 82 is een rastypisch Twenter met een sprekend hoofd, een goede halsvorm, positieve schouderligging, correcte bovenlijn. De stap is actief. In de draf vertrekt het paard goed en heeft voldoende ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 79 is een jeugdig Twenter. Goed in het rechthoeksmodel, royale hoeven, de stap heeft voldoende tact en heeft een krachtige, actieve draf. Bedankt voor de presentatie. '78 is een Twenter met veel ras, een verticale hals, lang gelijnd, een ruime actieve stap. De draf is met voldoende zelfhouding en kracht. Bedankt voor de presentatie. Nummer 81 is een grootramig Twenter met voldoende ras, royale hoeven. De stap is actief en ruim. De draf is ruim, krachtig en met veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. Nummer 80 is een modern Twenter met een sprekend hoofd, goede halsvorm, lang gelijnd, fijn beenwerk.
De stap heeft voldoende tact. De draf is ruim, heeft veel souplesse en schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. In deze groep mogen nummer 80 en 81 terugkomen in de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek voor je toelichting. 2 paarden dus uitgenodigd, die zien we straks terug. 80 Pien van HMV, de Auwertmaal Alwin van Vriesenstal van HMV in Olst. En 81 Rienske en Mathies Keer Deutschen van Weden Otter in Bruchem. Nummer 85. Dat is tevens ook de laatste die in baan 1 gekeurd zal gaan worden. Dan gaan we straks over naar de kampioenschappen. Dankjewel Hermijn. Ik ben trots op je. Nummer 66 staat opgesteld in baan 2. Uniek Klaprooske. Een jonge Johannes. Uit een ster sportmerrie van Stendert. Fokker-eigenaar is J. Bosma Dijkstra uit Makkum. Nummer 66 staat opgesteld voor de jury in baan 2. Uniek van de Klaprooske. Johannes keer Stendert. Aan ons de eer om de ruin in rubriek 10 te mogen beoordelen. Nummer 85 is een rastypische grootramige ruin met een sterke bovenlijn, een goede beromperichting. De stap is ruim met een goed achterbeen. De draf is krachtig, goed gedragen en ruim. Bedankt voor deze prachtige presentatie.
fokkereigenaar WPH van Tilburg in Wijk en Aalburg. Een mooi ontwikkeld royaal veulen met een prachtig front. Hij heeft andere plannen. Ja, daar is moeder. In de herkansing deze jonge Hilbrand van mevrouw Schever in Zwolle. In de piste. De vader zoals zegt herre 524. Moeder Brecht van de Mierdwaai. Fokkereigenaar familie Hanegraaf in Jonkerslaan. Deftig veulen toch ook. Met een mooi front. Van de hengst Teun 505. Triple A Sporthengst. Vastal Kadik. Sint-Johannesga, uiteraard u wel bekend. Moeder Mila Vastal Bellefleur. Moedersvader Norbert. Fokkereigenares Anke Hakboord in 1. Een van de jongste uit de hele groep, 19 juni dus geboren. Dus qua ontwikkeling natuurlijk, ja, niet zo ontwikkeld als veulen van februari, maart. Maar toch wel heel deftig
En een mooi frontje. En kijk, mij eens mooi zijn. Hier in Harig met het zonnetje erop. Annemiek, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Eigenaren en fokkers, onze complimenten. Wij hebben vanochtend met veel plezier de kwaliteitsvolle rubriek hengstveulens gekeurd. Ik licht alle veulens even kort toe. Nummer 5, een langgelijnd veulen met een opwaartse krachtige draf. Nummer 7, prachtige voorhand, goede bouw. Nummer 10, een rastypisch veulen met een ruime draf. Nummer 14, modern, langgelijnd, veel zelfhouding in de draf. Nummer 18, veel ras, hoogbenig met een goede bouw. Nummer 19, een hoogbenig modern veulen met veel ruimte in de draf. Nummer 26, sterk gebouwd veulen met een sprekend hoofd en veel ras. Nummer 27, een jeugdig veulen met een heel goed front. Maar nu, reservekampioen is geworden nummer 14. En kampioen is geworden nummer 5. Gefeliciteerd! Wat een ontlading hier langs de kant. 2 dolgelukkige eigenaren, de kampioen en de reservekampioen. Een glorieus moment voor de fokkers van deze veulens. En natuurlijk een applaus ook voor de overige kampioenskandidaten in deze schitterende kampioenskeuring. Zeer terecht, dames en heren. Uw applaus voor Wietse. Wietse van Veeltzicht, Herremaal Harmen. Uit Vollega, feest vanavond. En voor Iep van Dulve, Ulbron, maal Tjalke van mevrouw van Tilburg in Wijk en Aalburg. Kijk die Wietse eens even marcheren. Royaal ontwikkeld, veel statuur en een schitterend front. En dan ook nog die hele krachtige bewegingen. Maakt deze vandaag terecht hier kampioen in Harig. En natuurlijk ook die Ulbron heel makkelijk bewegend. En ook prachtig mooi in het exterieur. Een mooie royale hals. Dank voor uw enthousiasme. En ik geef met alle genoegen het woord aan mijn collega-omroeper, speaker Dick Brummel, voor het kampioenschap van de merrieveulens. Even iemand bij de uitgang, dat ze niet de uitgang uit kunnen. Of ingang. Nummer 29.
Boetkeer Rindert, fokker-eigenaar van Wagensveld. Ede, nummer 44. Het is even wachten. Ze zoekt haar eigen weg. En we gaan ervan uit dat ze vandaag nog weer terugkomt in de baan. En daar komt ze. Nummer 45 nogmaals. Even een verzoek ook om de ringen dicht te houden. Of even voor de uitgang. Daar gaan we weer, nummer 45. Gosse keer Tonjes. En ongeacht het resultaat in deze keuring zal deze straks ook nog terugkomen voor het kampioenschap beste veulen uit een stamboek of veulenboekmerrie. Dus 49, nummer 49 zien we sowieso vanmiddag nog een keer terug.
Nummer 54. Timmermaal Jouwe. Inter de B. Fokker-eigenaar K.E. Bouma uit de Drachtster Compagnie. Nummer 57, Teun keer Beert. Nummer 59 staat inmiddels opgesteld voor de jury. De laatste van deze groep. Daarna komen we allemaal in catalogusvolgorde binnen. En zal de jury bekendmaken wie er kampioen wordt. En dan mogen zich de veulens 10 en 49 alvast in de vooropstelling opstellen. Nummer 10 en 49 mogen zich straks. 49 stapt nu nog mee, maar die mag straks zich alweer gereed houden voor het kampioenschap. Beste veulen uit een stamboek of een veulenboekmerrie. Ja, dankjewel. Met heel veel plezier vanmorgen natuurlijk al deze merrieveulens gezien. En ik vind dat ik mijn collega's en misschien ook mezelf wel een complimentje kan geven dat we een mooi koppel hebben uitgekozen om hier in deze kampioensring mee te gaan lopen. Ik ga ze op catalogusvolgorde even allemaal met een paar steekwoorden aan u beschrijven. Nummer 29, een veulen met veel rasuitstraling, in draf veel front en lossigheid. Nummer 35, een langgelijnd veulen, goed van bouw met een hele goede stap. Nummer 44, goed ontwikkeld, best stappend. 45, een sterk veulen met een vlotte stap en een draf met lossigheid en afdruk. 49, een langgelijnd veulen met rasuitstraling en een lichtvoetige draf. 54, ook een veulen met een mooi hoofd, actieve stap, voldoende draf. 57, veel rasuitstraling met een mooi hoofdje, goed ontwikkeld, goede stap en een reizende draf. En 59, een sterk gebouwd veulen, wat ook goed ontwikkeld is en lichtvoetig draaft. Dus kies het maar eens uit deze snoepwinkel met al deze goede veulens. Wij hebben gedacht reservekampioen van de merrieveulens, nummer 29. En als kampioen van de merrieveulens, centrale keuring 2023, mag opstellen nummer 57. Eigenaren proficiat.
Kampioen nummer 57 en reservekampioen nummer 29. Wilma A.L. Gossekeer Hessel, fokker-eigenaar A. Leijendekker, reservekampioen. En nummer 57, Is van der Marwijk. De jonge Teun Keerbeert, kampioen Merrie Veulens 2023. Fokker-eigenaar K.E. Dauma uit Drachtster Compagnie. Nummer 57, kampioen. En nummer 29, reservekampioen 2023, Merrie Veulens, centrale keuring. Een applaus. En dan geef ik weer het woord aan Henk Dijkstra. Uw attentie, daar komt hij. Alwin Keer Brandes. Om daarmee met nadruk ook aan te geven dat fokken met derde premiepaarden en stamboekmerries ook zeker waardevol kan zijn voor de bloedspreiding en ook gepromoot dient te worden. Vandaar ook dit initiatief vanuit de Fokkerijraad om hier een speciale prijs voor in het leven te roepen. Veulenboekhengst die een dekvergunning heeft voor in het buitenland. Fokkereigenaar Thomas Prijs in Kevelaar. En dan denk ik dat er bij zo'n gratis aangeboden dekking van een goedgekeurde stamboekhengst desgewenst ook nog een advies vanuit de Fokkerijraad gegeven kan worden, wat dan de beste combinatie zou kunnen zijn. En u hebt daarbij alle vrijheid om die hengst uit te zoeken die u wilt. Beste veulen uit de stamboek Moeder. Dat is de inzet hier in dit kampioenschap tussen twee kandidaten. Mooi gelijnd ook. Deze jonge pier. Makkelijk bewegend ook. Het hengstveulen is een heel sterk gebouwd veulen met een goede stap. Het merrieveulen is heel luxe qua type, een hoogbenige veulen met een goede draf. En dan moeten we kiezen welke vinden we nou beter. Wij hebben als beste gekozen veulen nummer 49. En daarmee kennen we dus de uitslag en vraag ik om op te stellen. En dan is het zo dadelijk
als de bijbehorende formaliteiten zijn vervuld, aan Brandschaap en Sander Putman de eer om die waardebon voor een gratis dekking door een stamboekhengst om die uit te reiken. En dan mag ik de eigenaar, indien aanwezig, ook verzoeken de piste te betreden. Aha. Gefeliciteerd. Gratulieren, moesten we dan zeggen, niet? Ja, wij zijn een internationaal stamboek. Je hebt allerhande nationaliteiten zo langzamerhand. En wie had dat 25 jaar terug durven voorspellen? Willen de heren ik nog wat zien? Oh, meneer Putman, ik dan? Zum Arbeit, sagen wir dan in Duitsland. Uw applaus voor dit nieuwe initiatief vanuit de Fokkerijraad. En hij gaat vliegensvlug naar huis terug. Alvast de enters naar de vooropstelling. Graag de enters naar de vooropstelling voor het kampioenschap. En uiteraard aansluitend daarop de Twenters. Goed zo. En zo gaan we van de veulens naar de enters. En zo zullen we het de komende dagen opbouwen. Straks nog de Twenters. Morgen krijgen we de driejarigen. En zaterdag gaan we 4 jaar en ouder keuren. En uiteindelijk zullen we zaterdagmiddag uitkomen bij de kampioen en de reservekampioen van deze centrale keuring, nummer 60. En dan gaan we weer 1 ronde draven. Nummer 64. De Wieboud maal Tjalle. En dan mag hij overgaan in de RAF, nummer 67. Auwert keer Jouwe. Alvast een verzoek aan de 2-jarige merries. U mag al naar de vooropstelling komen. 2-jarige merries graag naar de vooropstelling.
En dan mag de rest weer binnenkomen. Nummer 69 mag in de baan blijven. De groep is weer compleet, stappen mooi rond. Ik denk dat de jury er bijna uit is. En de beste twee gaan we straks ook terugzien voor het algeheel jeugdkampioenschap. Twenters al graag naar de vooropstelling. De jury is eruit. En ik geef de microfoon aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Dick. Het kampioenschap Enters. Deze kwaliteitsvolle groep is vanochtend gekeurd door mijn collega's Jolanda, Johan en Wil. Daarom moest ik nu ook even wat langer kijken. Nummer 60 is een enter met heel veel ras, luxe, positieve romprichting en een ruime draf. Nummer 64, een grootramig enter met een goede voorhand, goed voorbeengebruik in de beweging. Nummer 67, een enter met een prachtig front, sierlijke beleiding en een opwaartse draf. Nummer 68, een enter met veel ras, goed ontwikkeld, ruime beweging, met name de stap. Nummer 69, een hoogbenig enter met een lichte hoofd-halsverbinding en een ruime draf. Voor ons is reservekampioen geworden nummer 60. En kampioen is geworden nummer 67. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor de uitleg van deze groep enters. Nummer 60, Tini van het Rijsveld, reservekampioen. En nummer 67, Frauke van de Oost-Rijn. Oh nee, sorry, nummer 67, Fayen van Stal Asberg. De jonge Auwert Kerjouwe, kampioen 2023 in eigendom en gefokt door Jevenaas Vlaanderen uit IJzendoorn. Van harte gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. En we gaan genieten van een ereronde.
En dan hebben we natuurlijk nog 2,80 Pien van HMV. Auwert 514 keer Alwin. Van de Vriezenstal van HMV in Alst. En tenslotte 81 Rienske, een jongen Mathies 504 uit Katier van Monting. Een sterdochter van Doitsen, fokkereigenaar W. Den Otter in Bruchem. De drafronde is aanstaande. Even opstellen met Rosamunde van de Veluwe. En kan ze u bekoren, dan zou ik zeggen, beloon haar met een applaus. Dat is aan u, dames en heren. Een prima presentatie. Ook een royaal ontwikkeld Twenter. Vanmorgen op basis van haar verrichting toen ook geselecteerd in deze kampioensronde. En ja, dan moet je het opnieuw waarmaken. En dat is ja, niet altijd even gemakkelijk. Maar je hebt in elk geval een kans. En we gaan eens kijken. Mooi ook van formaat. En dan kun je toch ook zien in zo'n presentatie dat die Twenters ook al iets meer bevestiging hebben dan soms bij de Enters het geval is. Hoewel wij natuurlijk over de beide koppaarden bij de Enters ook lovend konden zijn. Maar die Twentermerries begrijpen soms al vaak ietsje beter waar het om gaat. Een hele aansprekende presentatie derhalve van deze Ulbron. Ook een heel aansprekende tweejarige. Met een mooi formaat ook. Met een fraai front ook. En de strijd is ongemeen fel en de verschillen zijn uitermate klein, dames en heren, als u het mij vraagt. Twenters fraai van ontwikkeling en in de meeste gevallen ook voorzien van uitstekende bewegingen. Ook royaal ontwikkeld. Veel statuur ook. En zeker ook een kanshebber voor het kampioenschap. Net als de overige kandidaten die nu gaan rondstappen. Wat een goede en prachtige rubriek Twentemerries. Nummer 73, lang gelijnd, sprekend oog, lichte hoofd-halsverbinding, positieve kruisligging, ruime beweging met veel zelfhouding. Nummer 74, veel ras, goed stappend, veel buiging in het achterbeen. Nummer 76, grootramig, sterk gebouwd, opwaartse draf. Nummer 80, modern gebouwd, jeugdig, fijn beenwerk, lichtvoetig, veel balans. Nummer 81, grootramig, hoogbenig, goed voorbeengebruik. Reservekampioen is voor ons geworden nummer 80. En kampioen is geworden nummer 73. Gefeliciteerd! Dankjewel Annemiek Elzinga voor je toelichting. 2 sprankelende kampioenen, de een een reserve en de andere overtuigend. Kampioen, u hebt het Annemiek Elzinga horen vertellen.
Twee hele aansprekende, moderne Friese jonge paarden waar we nog heel veel van mogen verwachten. Felicitaties uiteraard aan de beide fokkers, dan wel eigenaren. In dit geval fokker MK Gorter in Tiel en stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. En natuurlijk niet minder gefeliciteerd ook de Friesenstal van HMV in Olst. En aan onze directeur Marijke Akkerman de eer om de eresjerp uit te reiken. En natuurlijk zien we deze beide paarden straks terug wanneer mijn collega Dick Brummel het overal jeugdkampioenschap aan u gaat presenteren. Jurre Keert-Chalbert. Leona Slot uit Darp is de fokker. En Rix de Ludema is de eigenaar van deze prachtige ruin. Geef deze bruin een mooie applaus. En natuurlijk mag de muziek onder. Want vaak worden onze Friese paarden daar alleen maar mooier van. En dan mag je even opstellen. En dan geef ik de microfoon aan Annemiek Elzinga. De eigenaresse van de Rijn mag ook even in de baan komen. Dankjewel Dick. Wat een goede presentatie van deze rastypische grootramige ruin. Met een sterke bovenlijn, goede romprichting, een ruime stap en een krachtige, ruime draf met veel gedragenheid. Eigenaardig, gefeliciteerd. En dan gaan we genieten van een ereronde. En daarna willen we graag de enters en de twenters al bij de ingang hebben. Voor het jeugdkampioenschap. En geef deze Rijn nog een applaus. De fokker is El Wiersma uit Damboude. En ik zal het absoluut verkeerd zeggen. Maar de eigenaar is Hamid Reza Alagh Bandian uit Dubai. Nummer 60. En het is een kampioenschap, u mag rustig applaudisseren. Dankjewel voor de presentatie nummer 60. Krijgen we nummer 67. Fayen van Stal Asberg. Auwert keer Jouwe. Mag 73 binnenkomen. Nummer 80. Auwert keer Alwin.
En dan mogen jullie alle 4 weer de baan in komen. Komt u maar. Vier stuks. Er zullen er 2 afvallen. We houden een kampioen en een reservekampioen over. En ik kan alvast zeggen dat we een geweldige ochtend en middag hebben gehad. Wat betreft het keuren van de rubrieken, Veulens, Enters, Twentes en de Ruin. Een heel mooi kampioenschap al gezien bij de Veulens. En nu gaan we zien wie er het jeugdkampioenschap 2023 binnen gaat halen en wie de reservekampioen wordt. Reservekampioen is geworden nummer 73. En kampioen is geworden nummer 67. Eigenaren, gefeliciteerd. Ja, mooi toch? Maar natuurlijk ook aan de 2 die de baan gaan verlaten. Onze grote dank. Ze hebben gestreden. Het zijn 2 hele mooie. Een Enter en een Twenter. Maar ja, er kunnen er maar 2 overblijven. En dat zijn nummer 67 en nummer 73. 67 kampioen. En nummer 73 reservekampioen. ...67, de mooie dochter van Auwert, Fayen van Stal Asberg. Moedersvader Jouwe, fokker-eigenaar Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. En we willen jullie toch even graag in de baan. En ja, het Friese paard brengt altijd veel emotie mee. Dat zien we nu. Het komt mooi op de livestream. Van harte gefeliciteerd. Geweldig.